Milinkovic. De man die daar centraal op het middenveld voor de controle moet zorgen. Leerdam, bal snel gespeeld in de richting van Havenaar. Atsu, hier is ruimte voor Leerdam. Feinovic. Ja, dat fluiten is toch niet echt vol te houden. Maar lang genoeg de bal hebt als Vitesse hier probeert te doen. Dan wordt het wat lachende gezichten bij Wijnaldum, onder andere. Misschien wel omdat de situatie niet onaardig afliep. Het is met erg veel zelfvertrouwen dat Vitesse hier rond eigen 16 blijft voetballen. Maar het is ook wel een beetje de voetbalgoden verzoeken. Maar het loopt. Prupper. Tamata. Erbij. Daar was het vol. Ibarra, achterlang. Krijgt geen tijd van Schaars, die goed jaagt. Leerdam krijgt een bal, vindt. Tamata. Atsu. Daar zinkt terug naar Arias. Voorzet daar bij de eerste paal. De Pai erbij. Dat levert wel weer deze situatie op. Opgelost door Vejinovic. Leerdam. Vejinovic. Ook weer in. Je kunt ook zeggen dat Schaars goed staat opgesteld. Het staat dus in. De Pai. Arias. Snel gegeven. Narsing, alle tijd, alle vrijheid. Bal nu wel goed teruggelegd, maar De Pai. Maher. En daar is Hiljemark. Eentje van Arnold. Nogmaals hier, Narsing helemaal vrijgespeeld. Van Arnold is hem kwijt. Maar De Pai weet niet. Goed. En dan valt wat met De Pai. Namelijk Rekiek stond daar het dichtst in de buurt. Miste de bal volledig. Leerdam. Leerdam aan de rechterkant. Geduldig gewacht. Heel slap geschoten. Biasson, op tijd gegeven. Ibarra, nog terugkomen. De Pai. Ja, die kan goed uithalen en dat is het. Ja, uiteindelijk is het Toivonen. Het was duidelijk te zien dat het van twee kanten was. Leerdam. Havenaar. Bal geblokt weet. Toivonen, nee, De Pai. Dan wil hij toch alsnog Toivonen aanspelen. En maakt hij eigenlijk twee keer de verkeerde keus. Vrije trap snel genomen. Mata. Maar hè, niks aan de hand. De geel is er wel. Maar Leerdam mag verder. De paas komt niet. Aan de paas van Vijnen. Leerdam bleef rustig. De Pai wou het bruggetje zetten. Mislukte. Prupper. Doorgelopen is Leerdam. Doorgelopen is ook Atsu. Arias. Leerdam. Leerdam.
Ibarra. Weerdam. Ibarra krijgt hem terug van Leerdam. Leerdam kruipt voor bij Toivonen. Leerdam is doorgelopen. Leerdam is doorgelopen en Leerdam maakt het af. 3-1 voor Vitesse. Het alweer zijn zesde van het seizoen trouwens. Het was er een beetje uit bij PSV nadat Vitesse op 1-2 was gekomen. Door Havenaar. En in de minuten daarna gaat er steeds meer ruimte komen. En is hij doorgelopen. Er zit geen buitenspel. Ik denk dat Tamata ook buitenspel opheft. Als het simpel lijkt, is het meestal een lastig geraakt. Issou. Kan een aantal minuten meedoen. En weer Rotaria. Daar is Rekik. Bal op de paal. En gaat hij erin. En is het nog 2. Geeft niet op. En waarom zou het ook? Locaria van grote afstand, Rekik.